als team functioneert. Heel erg belangrijk dat jouw baas heel goed let op wat je met je handen doet en wat je met je lichaam aangeeft, want dat is meestal de richting die je hond volgt. Voor je gaat langs de gandsprong of verschillende wedstrijden levert dat strafpunten op, net zoals het afwerken van een lakker, dat heeft ook strafpunten op. En je ziet uiteindelijk ga je stoppen, als je met de benen op het midden gaat pakken, in aan het eind, naar beneden, afstand. Nee.